Kijk eens, welkom bij de eerste aflevering van Stadstelevisie Schiedam. U krijgt van ons een terugblik van een week Brandersfeesten. En we zijn begonnen bij de Oude Sluis, alwaar de burgemeester dadelijk aankomt en een welkomstwoord zal spreken. Burgemeester Scheres. Daarna zullen ongeveer 100 bootjes te water gelaten worden met een feeriek vuur. Thema vuur en water. Onder leiding van Yvonne Koopman. Zo ging dat vroeger ook, denk ik, in de branderijen, dames en heren. De regen heeft misschien iets goed in het eten gegooid, maar tot zover, dames en heren, water en vuur en een beetje rook. Ja, dames en heren, het is dus alweer de 9e keer dat de Brandersfeesten in Schiedam van start gaan. Dat betekent dat de organisatoren, de Stichting Brandersfeesten, er voor de 9e keer in is geslaagd om ons een geweldig, gevarieerd en compleet programma voor te schotelen. En daarmee het enthousiasme en de sfeer gedurende meer dan een week in Schiedam te bepalen. En dat die sfeer zo goed is tijdens die Brandersfeesten is overigens niet alleen een succes voor de organisatoren en voor degene die ook al die activiteiten op touw gezet hebben. Nee, die sfeer wordt natuurlijk ook in hoge mate bepaald door het publiek. Door al die mensen die op die activiteiten afkomen. U dus, de Schiedammers en alle mensen uit de wijde omtrek. En dat het een succes wordt, opnieuw dames en heren, is natuurlijk ook in hoge mate te danken aan, ik zou aan zeggen, de geheime succesformule die de Stichting Brandersfeesten nu alweer een aantal jaren toepast. En dat is de hoogtepunten, de succesvolle dingen erin houden. En dan denk ik bijvoorbeeld aan het watersportweekend en die fantastische gondelvaart vanavond weer zal plaatsvinden. Meneer Scheres, alweer de 9e aflevering van de Brandersfeesten. U heeft net een rokerig startschot gegeven. Het regent, traditioneel begin. Ja, het schijnt erbij te horen. Hoewel niet elk jaar. Maar het is op zich niet zo erg. De weersverwachtingen zijn goed. En we hebben maar een beetje vertrouwen in het KNMI toch. En natuurlijk als de sfeer goed is en het programma is goed, dan is natuurlijk geen regenbui en zelfs geen onweersbui in staat om de pret te bederven. Wat betekenen nou de Brandersfeesten voor Schiedam, denkt u? Nou, dat betekent toch in de eerste plaats voor de eigen bevolking, vind ik, een stuk ontspanning. En daarnaast natuurlijk ook toch wel een promotioneel element. Je probeert toch ook een beetje de aandacht te trekken van de wijde omgeving en wat mensen naar Schiedam te trekken. En daar hebben we ook met z'n allen weer wat aan. Veel mensen in Schiedam hebben daar een boterham aan. Ik wens u een prettige week. Bedankt. De prestatie is hier al bijna 3 minuten lang. Bijna 3 minuten lang. Een
Voor de eerste applaus van de 13 minuten. En dan aan het publiek. Slechts 34 seconden. En zo meteen krijgen we Mari. En dat duurt nog wel eventjes. Koploper op dit ogenblik is Ruud. Hij heeft 3 minuten 44 aan de paal gehouden. En daar gaat Mari al. Dadelijk moet er wel een super beeld aan de straat komen. We gaan zo met de zaterdag voor nogmaals Ik zit hier naast twee deelnemers die zojuist het water uitkomen en ik denk dat ze niet te benijden zijn. Nou, hallo, wie ben jij? Marie. Marie en? Iets. Vind je het niet vies om in dat water van de lange avond? Ontzettend. Het is ontzettend geworden. Ben je nou niet bang dat je ziek wordt? Nou, als je thuis komt, dan moet je wel douchen. Ja. En een half uur onder de douche staan. Ja, toch wel fris wassen. Ja, echt. Ja. Zou je nou volgend jaar weer meedoen aan zo'n spelletje? Ja, toch wel? Je vond het wel leuk? Ja. Anoes, terwijl het steeds harder gaat regenen, denk ik dat jij er weinig van voelt. Waar heb je net aan meegedaan? Aan het pikhaakspel en het waterfietsrace. Je hebt er net geprobeerd te blijven hangen ergens aan. Hoe lang heb je het volgehouden? Met 16 seconden. Weet je ook toevallig hoe lang de langste het heeft volgehouden? 3 minuten 27. 3 minuten 27. Nou, dat is een aardige tijd. Ja. Daar zag ik er net mensen in dat water vallen. Ja. Vond je het niet vies? Ja, het water is vies, maar ja, je doet er niks aan. Je gaat er toch wel in. Van welke vereniging ben je? Eldos. Eldos. Ja, de vereniging Eldos. Doen jullie vaker dit soort spelletjes? 1 keer per jaar dus. 1 keer per jaar, Ja. en dat is meer dan genoeg. Ja. Oké, hey, bedankt en nog veel succes. Ja, we hebben dat. Theo, spannende avond vanavond. De 9e gondelvaart. Ben je er klaar voor? Ja, ik ben er klaar voor. Heb je al eens meer meegevaren? Dit is de 4e maal. Met dit schip de 2e maal. En met dat vorige bootje heb ik ook 2 keer meegedaan. Wat zijn nou je ervaringen precies met die gondelvaart? Vind je het leuker worden? Het wordt qua klasse steeds beter. Je ziet het steeds mooier worden. De mensen steken er veel meer energie in. Het gewone lampje wordt al niet meer gezien. Het zijn echt uitbeeldingen die nu resultaten halen, waar de mensen voor komen. En dat zie je ook aan het publiek, want elk jaar zie je meer publiek.
Kijk eens, goedemorgen, welkom. De eerste zondag van de Brandersfeesten. En ik moet u zeggen, het is heel vermoeiend om mee te doen aan zo'n brandersloop. Als ik het van tevoren had geweten, dan had ik in training gegaan. Het is in ieder geval mooi weer, dus het wordt een hele fijne dag. Ik moet nog 15 rondjes lopen. Jaap, je hebt meegelopen? Ja. Hoe is het gegaan? Prima. Ik had moeite alleen om Sonja bij te houden. Sonja was in training geweest? Ja, duidelijk. Hoe was het, Sonja, om mee te lopen? Ja? Liep je vader harder dan jij? Nee? Ben je nou moe? Nog 4 minuten. Best wel moe. Wat ga je En vanmiddag dan gaan we doen? beginnen met de start. Weet je nog van niet? Nou, nog een prettige dag verder en rust lekker uit. Ja, bedankt. Zal geen Olympische tijd worden, zo te zien. Ja. Grandioos, mensen. En daar gaat de 10 kilometer. 200. Zo. Aan onze zijde de Brandsbrief. We zijn nog steeds bezig met het brandersatlaan hier op het podium. Of in het water natuurlijk, niet op het podium. Ik geef de microfoon weer over aan Eds en wij gaan een stukje muziek draaien van handen. Ja, Alexander, helaas, Lydia, je hebt gewonnen jongen. Meisje moet ik eigenlijk niet zeggen. Sandra ziet er nog wel wat vrij steviger uit. En Ruud zou bij wijze van spreken je denkt niet ook goed te slaan. Nou, laten we kijken wat het uit gaat halen. Kijk eens, goedemorgen. De tweede zaterdag van de Brandersfeesten is begonnen en het belooft een prachtige dag te worden. De Schiedamse molens staan er schitterend bij en we gaan straks kijken naar de nieuwe wieken van de palmboom. Voor het echter zover is, wachten we op het onthullen van het beeld van de distillateur. In een korte plechtigheid die we zojuist op het stadhuis hebben gehad, is dit beeld van de distillateur door het comité van de Brandersknechts overgedragen aan de gemeente Schiedam en in handen van wethouder Zijderveld. Nou, nu krijgen we dus de echte strip. Maar ik weet al dat die is aangekleed, want we hebben een miniatuur gezien. Dus mensen die sensatie verwachten. Nou, ik zou zeggen, hartelijk bedankt. Daar is de kunstenaar. Dames en heren, dit is de heer Theo Stevens, die het beeld gemaakt heeft. We zijn u bijzonder dankbaar voor het feit dat u deze toch uiterst moeilijke opgave hebt willen aanvaarden en op deze wijze hebt willen executeren. Hartelijk dank daarvoor en we zijn erg gelukkig met u. Ik heb wel duidelijk. Heel graag. Oké. Dat vind ik echt fijn.
de kleuren rood. Meneer Brandsma, goedemiddag. Vorig heftruckwedstrijden, dat is nogal wat. Is dat de eerste keer dat jullie hier aan meedoen? Dit is de tweede keer en we zijn innemens om het volgend jaar dus door te zetten. Ja. Het schijnt een groot succes te zijn. Het is wat nieuws voor Schiedam, niet voor de Rotterdamse haven. Want het toch vlak aan de haven ligt, dat Schiedam hoort erbij. Ja. Wij zijn daarin gespecialiseerd en vandaar dat ik het wel leuk vond om aan dit festijn mee te doen. Is een vorkheftruc nou een bekend verschijnsel aan het worden? In het zakenleven wel, maar ik zie hier een heleboel mensen staan die toch verbaasd rondkijken. Een vorkheftruc is niet meer weg te denken van intern transport. Je hebt ze van 1 tot en met 42 ton. Het is inderdaad niet weg te denken. Nee. Nou zie ik in de hoek daar ook een apparaat staan en dat heet een bobcat. Wat is een bobcat precies? Een bobcat is een multifunctionele machine. Je hebt daar 7 types in, 2 verschillende soorten. Je hebt schrankladers met wielen. Je hebt excavators, zijn een soort mini-gravers met rustbanden. Multifunctioneel wil zeggen dat je binnen een tweetal minuten 36 wisselstukken zou kunnen monteren op de machine. Vanaf een veren, trilwals, hamer en noem het maar op. Een wondermachine dus. Het is een multifunctionele machine. Kijk eens aan. Nou, er zijn er wedstrijden aan de gang en ik denk dat wij hier naar de starten staan te kijken. Er zal zo iemand weer signaal geven. Ik wens u nog een prettige middag, het is mooi weer. Veel succes. Dank u wel. Meneer Rijen, goedemiddag. Goedemiddag. Hoe komt het dat een inwoner uit Westmaas Schiedams bier gaat maken? Ja, dat is een goede vraag. Ik heb enige contacten in Schiedam, vrienden en kennissen. En die vertelden mij dat de gemeente Schiedam met een beleid bezig is waarin ze oude ambachtelijke bedrijven terug willen in het centrum van Schiedam. Maar heeft u ingespeeld op de smaak van de Schiedammers? Ik heb niet specifiek ingespeeld op de smaak van de Schiedammers, maar ik heb een recept uit de vorige eeuw heb ik uit het gemeentearchief gehaald. En dat ben ik gaan brouwen. Dames en heren, ik drink u toe op uw gezondheid, op een heel prettig Brandersweekend nog. Gezondheid. Proost. Gezondheid. Proost. We zijn nog steeds op het podium met Radio Schiedam op de 94 op de kabel, 106.7 in de ether. Dat is het moment waar u naar luistert. Na gisteravond denk ik dat menige Schiedammer met een lichte kater nu misschien deze tweede zondag is ingegaan. Voor hetzelfde geld bent u helemaal okselfris. Dat zou natuurlijk ook kunnen. Peter, jullie staan vandaag hier met de stand van Radio Schiedam. Wat is er vandaag allemaal te doen? Vandaag is er allemaal verschrikkelijk veel te doen. Je ziet het al een beetje op de achtergrond. We zijn bezig met zowel live-artiesten, de quiz die afgelopen week gespeeld is en niet te vergeten natuurlijk de modeshow waarvan je de mensen nu op dit moment achter ons ziet lopen. Dus we hebben een zeer druk programma wat dat aan gaat. Prima. Ik denk dat het zo is dat wij straks nog even gaan kijken bij Gordon. Voor de mensen die naar de televisieuitzending kijken, ik hoop dat ze een hele prettige ervaring hebben opgedaan door het kijken en vooral genieten van alle opnames die we gemaakt hebben voor Stadstelevisie Schiedam. We hopen ook binnenkort daar snel mee terug te komen. Ik wens u nog veel plezier en tot de volgende keer. Show something good's going on. Good's going on with you. Dankjewel Schiedam, dankjewel. Zijn we er klaar voor? Weten we dat heel zeker? Mag hij vandaag blijven? Hier is hij, Gordon! Oh yeah! Goedemiddag Schiedam! Jongens, wat een mensen! Laat jezelf eens even horen met die handen op elkaar met z'n allen! Is everybody happy? De gras groener aan de overgang. Als ik geloof, dan mag wat anderen zo vaker leren. Waarom, dat is het over mijn verstand. Kunnen we alle mooie dingen dan niet eens waarderen? Wat moet ik doen? Waar kan ik gaan? Als ik niet happy ben met mij. We staan met die handen in de lucht te gaan. Jong vooral.
tijd. Oh! Het hele leven is een buikenril, maar dat betekent moet ik nog eens aan mijn vader vragen. En ieder zelf krijgt zijn eigen deel, van is een achtergrond soms zonder het geluk opdagen. Mijn zak is leeg, alweer geen boer. Maar ik blijf optimistisch, wat kan ik houden? En met z'n allen met die handen, jong voor altijd. Want dit mooie leven duurt maar even. Jong voor altijd. Zo denk ik wat er al niet kan gebeuren. Maar ik moet niet zeuren, ik heb nog 7 tijd.